Er zijn van die bedrijfssectoren die je totaal niet associeert met Brabant. Ruimtevaartindustrie bijvoorbeeld. Er cirkelen duizenden kunstmanen rond de aarde. Er rijden wagentjes rond op Mars. Maar dat lijkt allemaal weinig te maken te hebben met Brabant. Maar dat is toch een verfrissing. Want in Heerlen, Erl noemen ze dat hier, bij Roosendaal, daar zit een bedrijf dat compleet into space is. Moet Bradford. Hier maken ze instrumenten voor Europese en Amerikaanse ruimtevaartprogramma's. Even de jas aan doen. En aan die onderdelen worden hele speciale eisen gesteld. Zo. Ja, die onderdelen moeten bijvoorbeeld enorme krachten kunnen weerstaan. Tot wel 1000 bar. En ze moeten bestand zijn tegen extreme temperatuurverschillen. Hè? Van heel koud tot heel warm. Bovendien moeten ze uiterst betrouwbaar zijn. Ze moeten wel 10 jaar meegaan, want je kunt ze ondertussen niet repareren. En bovenal, het moet allemaal heel klein en licht zijn. 1 kilo extra bij de lancering kost al snel 100.000 euro meer. Ja, dus dit is echt precisiewerk. Hè? Rebecca van der Molen, een van de productieleiders hier. Hoe komt een Brabants bedrijf in de wonderenwereld van de ruimtevaart verzeild? Moog Bradford is opgericht door meneer Ed Voeten in de jaren 80. En toen wilde hij spullen maken voor de nucleaire industrie. Na de ramp van Tsjernobyl werd dat wat minder. Dus ja. Toen is hij richting de ruimtevaart gegaan. Daarna zijn we in 2011 overgenomen door Moog Bradford. En die hebben ons eigenlijk alleen maar sterker gemaakt. Want dat is een miljardenconcern, hè? Dat is echt een hele grote. Ja, klopt. En dat heeft ons eigenlijk alleen maar geholpen, want het voelt een beetje als een grote broer die ons helpt vanuit Amerika. En daarom voelt het bedrijf nog steeds als een Brabants familiebedrijf. En welke projecten staan er bij jullie de komende jaren op de planning? Op de planning staat de BepiColombo onderdelen voor de BepiColombo satelliet. Wat is dat voor satelliet? Die gaat naar Mercurius toe. Dat is de planeet die staat het dichtst bij de zon. En dan met die satelliet kunnen ze hem extra goed van dichtbij bekijken. Dan maken we nog onderdelen voor MTG. Dat zijn de weersatellieten. De beelden die van die satellieten komen zien we bijvoorbeeld op het weerbericht elke avond. En dan hebben we ook nog onderdelen die we maken voor de ATV-5. En de ATV-5 is een soort ruimte... voertuig dat neemt onderdelen mee voor het ISS, voor het International Space Station. Dat laboratorium wat ergens in de ruimte zweeft. Ja, klopt. En dat neemt een nieuwe bevoorrading mee voor de ruimtevaarders die daar nu zitten. Oké, dus werk genoeg? Ja, werk genoeg. Michel Dingemansen, ook productieleider. Jullie maken onderdelen voor de ruimtevaart, maar wat moet ik me daar dan bij voorstellen? Nou, wij maken voornamelijk componenten voor de satellieten. En eigenlijk maken wij de brandstofmeter van de satelliet. We hebben hier een voorbeeld liggende. Die zit in de satelliet zelf en die bepaalt hoe vol de tank nog is en wanneer die neerstort. Wanneer die neerstort, inderdaad. Nou, dan hebben we nog een ander onderdeel, dat is de zonnesensor. We willen natuurlijk ten alle tijde weten wat de positie van de zon is, omdat veel van de satellieten die worden aangestuurd middels de zon. Dus er zitten overal zonnepanelen zitten erop. Dus dan moet hij hem op de zon kunnen richten ook? Ja, dat de panelen recht op de zon staan, zodoende dat zijn stroomverbruik optimaal is. Nu lijkt de bemande ruimtevaart wat op zijn retour. Heeft dat gevolgen voor jullie? Nou, ik denk eerlijk gezegd dat het tegendeel waar is. Want op dit moment zien wij steeds meer commerciële bedrijven die... zelf satellieten de lucht insturen. De overheidsinstellingen trekken zich daar steeds meer van terug. Vorig jaar de Dragon, het eerste vrachtschip wat naar het ISS is gegaan. Dus ook weer aan dat laboratorium? Ook weer aan het laboratorium, waar Kuipers 6 maanden heeft verbleven. Daar is vorig jaar, hij heeft zelf dat ruimteschip binnengehaald. Dat was het eerste commerciële transport vanuit aarde naar de ruimte toe. En ik denk dat we daar in de toekomst nog veel meer van gaan zien. En daar gaan jullie een grote rol in spelen? Dat hopen we wel. En deze bak, die herken ik, want dat is het handschoenenkastje van André Kuipers. Hè? Dit ging zo de hand erin. Ja. En dan voerde die hier allemaal testen uit in het luchtledige. Zo helemaal beschermd weer terug. Hij was daar zeer tevreden over, heb ik gehoord. Dat klopt. En wij ook.
Het productieproces komt hier zo nauw, zelfs het kleinste stofdeeltje kan al funest zijn. Vandaar dat ze hier een clean room hebben. Ik mag hier ook eigenlijk helemaal niet zijn. Maar ik vind het zo'n fascinerend idee, hè? Dat de onderdelen die ze hier maken, straks op miljoenen kilometers afstand, als kleine stukjes Brabant door de ruimte zweven. Toch fascinerend. Ik zet hem weer op van, zelfs dit mag al niet.